misschien weet je al wat de thema's zijn een beetje vanochtend. Vanochtend gaan wij hebben over... je mag de preek al de thema opzetten hoor. Super. Aanbidding die hem verheugt. Dus misschien voel jij nu, hebben wij over aanbidding. Je kan ergens heen, alles is op slot, dus blijf maar lekker. Nee, grapje. Wij gaan echt hebben over aanbidding. En uiteindelijk is de vraag, welke aanbidding, Heer, verheugt u? Welke aanbidding maakt u blij? En ik denk als wij hebben over aanbidding, is het belangrijk dat we weten welke cultuur wij vandaag in zitten. Wij zitten vandaag in een cultuur die helemaal op een andere manier aanbidt zoals God het verlangt naar. Een cultuur die echt tegen de stroom gaat van wat wij zien in de hemel gebeuren. En uiteindelijk zien wij, als je gewoon op Spotify gaat of waar ook al, zijn ook in aanbidding echt de focus op wie ik leuk vind om te aanbidden. Welke soort aanbidding vind ik leuk om naar te luisteren? Welke een zijn de beste op mijn Spotify-list van... Oké, die een gaan ik kiezen. Dit vind ik de leukste gevoel mee. Maar wat we eigenlijk zien is, en er is niks verkeerd om een leuke lied te luisteren met aanbidding, maar diep binnen zit er een cultuur in ons vandaag, die alles gaan tegen de aanbidding die God naar verlangt. Wat je uiteindelijk ziet, je ziet eigenlijk een stroom. Ik weet niet of jullie die woord, in Engels is de whirlpool. Als je in een zwembad gaat staan en allemaal zijn aan één richting aan het lopen of aan het rennen in een zwembad en iemand springt erin, dan gaat de stroom gelijk één richting op. En dat zijn de cultuur die wij allemaal in zitten. Een cultuur die helemaal anders te aanbidt. Waar de focus niet meer Jezus zijn. Waar de focus zijn meer van, wat verlang ik naar? Of wat ziet er goed uit voor mij? Of welke instrumenten vind ik mooi in dit soort worship? Als wat het eigenlijk gaat over, wat maakt Jezus blij? En de gevaar is dus dat wij eigenlijk zo druk kunnen zijn in dit cultuur, dat wij niet eigenlijk beseften wat het doet aan ons. En ik denk het is zo belangrijk dat als wij echt God willen aanbidden voor wie hij bent, moeten wij ook beseffen dat die cultuur om ons heen beïnvloedt ons. Het verandert ons. Dit doet iets aan ons. Of je het beseft of niet, jij bent bezig om in de stroom te gaan. Continu, wij zijn allemaal in de wereld. Wij zijn allemaal in de stroom wat één richting opgaan. En het is moeilijk om tegen deze stroom te gaan. En dit cultuur gaan ook nu, als je vandaag gewoon gaan kijken, als je op YouTube gaat en aanbiddingsliederen kijken, zie jij dat de focus is niet meer eigenlijk op Jezus. De focus is meer op de show en meer op hoe het uitziet en wat goed uitziet, je weet. En niet eigenlijk van, het maakt niet uit wat soort, wie ook spelen of welke banden er spelen. Of het nu, ik weet ook veel wat, Hillsong of wie ook al is, je weet. Maar het gaat over, wat maakt hem blij? En wij zien in de Bijbel dat Jezus heeft over, dat hij verlangt daarna naar ware aanbidders. Maar als Jezus dat zegt, als Jezus zegt dat hij verlangt daarna naar ware aanbidders. Wij zien in de Bijbel, het zegt over geest en over waarheid, die soort aanbidders. Maar als Jezus heeft over ware aanbidders, betekent het ook dat er onware aanbidders zijn. Onechte aanbidders. Aanbidders die niet ware aanbidders zijn. En de vraag is, waar sta ik nu in dat vandaag? Kun ik misschien vragen dat we gewoon voor de Heer komen. Iedereen van ons, gewoon onze harten voor hem brengen. Heer, wij willen niet naar u toe komen vanochtend alsof wij denken, wij weten wat het is, Heer. We hebben zo vaak gehoord over aanbidding. We hebben zo vaak gehoord over dit thema, Heer. Maar Heer, wij willen voor u buigen, Heer. We willen voor u komen, Jezus. Hier bent de koning, Heer. Heer, we willen onze harten overstellen voor u, Heer. Heilige Geest, dank je dat u krachtig bent, Heer. En Heer, wij vragen dat u voor ons een nieuwe openbaring, een verse nieuwe openbaring vanochtend zal opgeven, Heer. Van wat soort aanbidding u naar verlangt, Jezus. Een aanbidding wat uw hart laat kloppen, Jezus. Een aanbidding wat een glimlach op uw gezicht zet, Heer. Heer, kom openbaar het aan ons. Misschien is het mooi om gewoon nu je hart
voor de Heer te brengen en zegt, Heer, al die ideeën die ik heb over aanbidding, ik wil het voor u neerleggen. Gewoon een paar secondes. Zeg gewoon tegen de Heer, Heer, ik laat los. Dank je, Heer. Ja, en ik denk het is zo, dit is zo een belangrijke thema voor de Heer. Wij zijn gemaakt voor aanbidding. Jij bent hier, jouw eerste roeping vandaag op dit aarde is niet werken, is niet geld maken. Dat is niet jouw familie, dat is ook jouw roeping, maar dat is niet jouw eerste roeping. Jouw eerste roeping op dit aarde is om Hem te aanbidden. Maar er zijn een verlangen in Hem, op een specifieke manier hoe Hij dat wil doen. En wij zien dit supermooie Bijbeltekst. Ik heb het in de... misschien zit hier niet aan. Misschien kan iemand... Oh, daar gaat hij. Super, dankjewel. De salving van de Heer, dank je. Nee, grapje. Dus, in Psalm 22 vers 3... Je hebt veel Bijbelteksten in de Bijbel, veel verschillende vertalings. Maar ik heb uit de King James Version. De Heer is bezig. De King James Version. Heb ik een supermooie Bijbeltekst gewoon direct vertaald in Nederlands. En het verduidelijkt het eigenlijk de beste. Maar u bent heilig, u die woont op de lofzangen van Israël. Andere vertaling zegt dat u die troont op de lofzangen van uw volken. Amen. En als je een beetje naar die woord woont gaan kijken, en in Hebreeuws ook, zegt het de woord Joshua, en het zegt, hij troont, of hij zitten, of hij wonen, of verblijven, op de manier hoe wij aanbidden. Niet dat het hier zozeer gaat over ons, maar beseffen wij, gewoon dit Bijbeltekst, maar u bent heilig, u die woont op de lofzang van Israël. Een andere vertaling ook van die volken. Dat de manier hoe wij aanbidden nu vandaag kan bepalen of wij hier zijn. Het kan bepalen of hij getroond wordt, of hij verblijven. Dat wij kunnen op een specifieke manier God aanbidden, of hij hier woont of niet. Is het niet bizar dat zo'n grote impact heeft? Maar u bent heilig, u die woont op de lofzang van Israël. En ik heb de afgelopen week mooi daarover gedenken van, hoe ziet dat echt in de hemel uit? Want dat is waar Jezus is. Hij woont er, hij is getroond er, hij verblijft er. Ik denk nu in de hemel zijn allemaal gewoon gek aan het aanbidden voor de Heer. Waar de focus Jezus is continu. Wij zien in het boek van Openbaring, toen Johannes Jezus zag, kon hij het niet helpen, maar op de grond viel. En de Bijbel zegt letterlijk dat hij uitziet zoals wat hij dood neerlegt. Is dat niet bizar? Dat het moment dat wij hem gaan zien van wie hij bent, allemaal van ons gaan daar komen op een dag. Maar de Bijbel zegt, iedere knie gaat buigen. Iedere mond gaat getuigen van wie hij bent. Dat gaat niet kan helpen dat als wij hem zien, om te buigen voor hem. Want hij bent heilig. En ik heb een beetje daarover nagedacht. Als je daaraan denkt, betekent het eigenlijk dat de enige plaats waar wij nog eigenlijk een keuze hebben om te aanbidden, is hier op de aarde. Dat in de hemel kan je niet helpen. Je gaat voor hem buigen. Maar hier heb jij nog een keuze of jij dat wil doen. Dus eigenlijk als gevolg van Gods genade en zijn hart, dat wij eigenlijk gewoon nog eigenlijk met onze handen in onze zakken kan staan en niet aanbidden. Dat is zijn genade uiteindelijk. Maar wanneer wij straks naar de hemel komen, dat kan niet. Je kan niet in zijn aanwezigheid komen en niet buigen voor hem. En wij hebben een keuze vandaag. Heer, wij verlangen naar dat u komt woont op de manier hoe wij u aanbidden. Dat het zo gaat over hem. Dat hij hier verblijft. Dat hij de troon inneemt. Maar ik denk het is ook belangrijk
om te zien ook in de hemel waar het begonnen is. Aanbidding zijn begonnen in de hemelen. En er zijn één persoon die echt, als er één persoon is die weet de manieren van God, de verlangens van God en waarom die gecreëerd zijn, is dat Satan. Hij is bekend als die engel van licht. Hij is bekend als die een die aanbidt echt. Een van de aanbiddersleiders in de hemelen. Hij was echt die aanbidder. Als er één persoon is die de verlangens van God snapte, was het hem. God heeft hem gecreëerd om een aanbidder te zijn. Om een engel van licht te zijn. Maar wij zien dat Satan verlangde naar aanbidding ook. Wij zien hoe dat eigenlijk gebeurde. En wij zien hier in de Bijbeltekst waar het zegt dat... en u zei in uw hart, ik zal opstijgen naar de hemel. Tot boven God. Sterren zal ik mijn troon verheffen. Ik zal ze zalen op de berg van de ontmoeting aan de noordzijde. Ik zal opstijgen boven de wolkenhoogte. Ik zal mij gelijkstellen met de Allerhoogste. Echter, u bent in het rijk van de dood neergestort. In het diepste van de kuil. Satan, die wist wat de aanbidding was. Heeft een moment gehad waar het helemaal verdraaide. Waar het niet meer gaat over hem, over de Heer. Maar over zichzelf. En ik vraag mij soms af, waarom zijn er zoveel strijd in onze gemeente over aanbidding? Als je denkt eraan, het is zoveel makkelijker om een preek te luisteren of in een bijbelstudiegroepje te zijn, om soms ook gewoon in een livegroepsetting te zijn, je weet, als om echt te gaan voor de Heer en aanbidding. Waarom zijn er zoveel strijd daarmee? Het is omdat Satan het haat als wij God aanbidden, op de manier die hij wilde. Dat het moment die jij God aanbidt, waar hij hemzelf thuis maakt, waar hij zijn troon inneemt, wordt hij keihard jaloers. Hij wordt verschrikkelijk jaloers. Hij wil dit niet en hij wacht voor een moment om jou te veranderen, die moment die jij God wil aanbidden. Hij wordt echt jaloers. En vraag jezelf gewoon af ook. Waarom is er zoveel strijd in mij ook? Waarom is het zo moeilijk om echt helemaal in vrijheid te komen, zoals wat Rosanna deelde? Zoveel angst die zij ervaarde, zoveel wat mensen van haar vinden en al die dingen. Waarom zijn er zoveel strijd? Want Satan haat het. Hij vindt het echt verschrikkelijk als wij dat doen. Echte aanbidding. Hij wil dit kapot maken in onze gemeente. Hij haat het als wij vrijkomen in aanbidding. En ik moest denken aan, je weet, als God zegt dat hij woont, als de Bijbel zegt dat God woont hier, als wij op een bepaalde manier aanbidden, hij neemt zijn troon in. Hij is licht. Die moment die hij is, moet dingen weg. Dus als wij gaan aanbidden op de manier die hij verlangt naar, gaan wij bevrijdingen zien. Want het kan niet anders. Als God die is, moet er dingen weg. En dat is niet alleen wat ik nu zeg, maar dat de Bijbel zegt dat het moment dat David voor Saul de hart speelde en God aanbidt met zijn hele hart. Wat gebeurde met Saul? Dat was demonen wat echt van hem uit hem uitkomen. De moment die wij God gaan aanbidden, hoe hij dat wil, moeten er dingen vrijkomen in ons leven. En ik denk ook als God de troon neemt, kan je je voorstellen wat mensen gaan zien in ons midden. Wat zij gaan zien van Jezus. Als God die in ons midden is. Wat gaan mensen ervaren? Dat mensen misschien sneller tot redding gaan komen. Omdat er een bepaalde aanbidding is die precies zoals in de hemel uitziet. Hij heerst. Hij is die een die leidt. David zijn zo'n mooi voorbeeld van dat. Van als wij echt in onze autoriteit gaan staan. En ik denk dat is zo belangrijk. Wij hoeven niet meer onder zonde te zijn. Wij hoeven niet meer gebonden te zijn. Hij heeft ons vrijgemaakt. Wij kunnen tot leven komen. En God verlangt dan naar dat iedereen van ons door Jezus in onze zoonschap en autoriteit in Jezus gaan staan. En vrijheid komt staan.
Naar de troon van genade te komen, waar al vrijheid is. Je hoeft niet meer op je bepaalde manier te aanbidden. Je mag in vrijheid komen. Jij mag vrij zijn. Het is zo een mooie ding om vrij te zijn. En ik denk dat is waarom ik ook Rosanna vraagde voor... Ik onthoud toen jou en Rosanna in het begin in de gemeente komen. Het was echt moeilijk in aanbidding. Maar langzaam maar zeker zie ik hoe God hun harten veranderen. Ik denk het was 2 zondagen eerder. Zie ik gewoon Rosanna echt gek gaan voor Jezus. Er was gewoon niks in haar. Want zij had vrijgekomen. Zij besefte, zij hoeft niet meer onder die angst te zijn. Zij hoeft niet meer gebonden te zijn. Maar wil jij het ook? Wat hou jou terug van die vrijheid? En ik denk als er één ding is die ons terughoudt, is het eigenlijk, denk ik, kijk, de Satan wil alles kapot maken. Hij wil dat wij hem aanbidden. Maar weet jullie dat die verlangen die Satan had, net om even terug naar de Bijbeltekst te gaan, die verlangde om aanbid te worden. Die verlangde naar aanbidding. Maar weet jullie ook dat hij gaat alle strategieën proberen om ook dit in ons te doen. En ik denk een van de strategieën die hij het gaat doen, zit er ook in ons. Een verlangen van aanbidding. Een verlangen naar ik. Wij houden ervan als mensen naar ons kijken. Wij houden ervan als mensen voor ons aandacht geven. Misschien herken je het niet altijd, maar er zijn een verlangen in ons om geliefd te zijn. Er zijn een verlangen in ons om aandacht te willen. Er zijn een verlangen in ons om aanbid te worden. Dat beseft het niet altijd niet. Ik kan het herkennen. Dat is een verlangen in mij soms. Waar ik denk, ja, waarom heb je mij niet gevraagd om dit te preken? Of waarom heb je mij niet gevraagd om die diensten te leiden? Of, je weet, het gaat over mij. Het gaat over ik. Het gaat over... En dit zit in ons allemaal. En dat is precies wat Satan gaat gebruiken. Om niet vrij te komen. Hoe jij voelt. Voel jij gemakkelijk? Wat doet het met mij? En ik heb een supermooi verhaal gehoord van een Amerikaanse pastoor. Die ging naar een prostituut. Ik weet niet of jullie daarvan weten, maar er was een vrouw die was echt ze zit diep in seksuele zonde. En hij vroeg aan haar, als ik voor jou $10 miljoen nu geven. En je hoeft nooit meer terug te gaan naar wat je doet met prostituut zijn en al die dingen. Je hoeft nooit daar weer terug. Als ik voor je $10 miljoen geef, zou je kiezen ervoor om dat te laten, al die dingen, al die onzin. En ze zei tegen hem, dit gaat moeilijk zijn. Want op het moment dat daar een man binnenkomt, voel ik die aandacht op mij. Ik voel die, en zij zei eigenlijk ook, ik hou ervan, die aanbidding. En het laat je gewoon zien dat zonden zijn zo sterk, die ik in ons, zijn zo sterk. Dat het kan tot in een vrouw zoals een prostituut, die helemaal verslaafd zijn daaraan. Maar God wil ons vrijmaken daarvan, van ons eigen ik. De wortel van zonde is ik. En God wil ons vrijmaken daarvan. En als ik nu een eerlijke vraag zou vragen, misschien moeten wij dit gewoon doen. Gewoon eerlijk. Laten we gewoon allemaal eerlijk zijn. Echt eerlijk, hè? Wij zijn niet aan het poppenkast spelen, hè? Als jij ooit de vraag in jouw hart gesteld heeft, de gedachte. Ja, de aanbidding weet ik niet, was zo leuk eigenlijk. Ik weet niet of ik zoveel van de aanbidding krijg, zoals ik wilde. Ja, het ontmoette eigenlijk niet mijn gedachten. Ja, ik voel mij niet zo goed in de aanbidding. Kunnen wij onze hand opsteken? Hè? Als wij echt eerlijk zijn. We worstelen allemaal soms net dat, hè? Hoe ik voel. Hoe had ik dan verlangd? We hadden onze livegroep over dit thema. En daar kwamen 2 dingen naar boven. De eerste was, wat gaan mensen van mij denken als ik gewoon gek ga voor Jezus? Als ik gewoon keihard bezig zijn voor hem. Wat gaan mensen van mij denken? Dat was de eerste ding die naar boven kwam. En de tweede ding die naar boven kwam, was, ja, wij willen mensen niet te veel lawaai maken voor mensen. We willen mensen niet ongemakkelijk maken. Maar ik denk ook als je daar gaat kijken, wij willen dit niet. Wij willen die mensen ongemakkelijk maken.
Soms denken wij, en ik dacht het echt, de eerste keer toen ik in aanbidding kwam, waar mensen echt gek gaan voor Jezus, dacht ik in het moment die ik mijn hand wil opsteken, en dat was zo moeilijk, het voelde de hele hemel voor mij gaan kijken als ik mijn hand opsteek en nu. Wie herkent dat, hè? Het voelt echt alsof alle engelen gelijk naar je kijken. Oh, kijk, hij doet zijn hand ophoog, hè? Dat is zo, hè? Maar denk gewoon, wie wil naar jou kijken in aanbidding? Hè? Waarom ben jij zo mooi dat jij, als je jouw hand opsteekt, dat allemaal naar jou gaan kijken? Dat is gewoon bizar. En dan heb je het weer over ik. Wij houden ervan. Of ja, dat is de ding, hè? Wij worstelden met dat. En Satan gaat precies dat gebruiken om ons af te leiden. Die ik in ons. Ik vind het een supermooie Bijbeltekst. En het zegt precies wat wij nu over hebben. En weet dat in de laatste dagen zware tijden zullen aanbreken. Want de mensen zullen liefhebber zijn van zichzelf. In de laatste dagen. Wij zijn in de laatste dagen. Of jij het wil herkennen of niet, wij zijn allemaal op een plaats in ons leven gezien waar wij liefhebber zijn van zichzelf. Misschien nog steeds. Ik heb het ook nog steeds, waar ik echt soms mezelf meer lief heb als wat ze voor Bernie lief hebben. Echt. Wij zijn liefhebbers van onszelf. En het is verschrikkelijk, maar het is er. En de Heer wil... Wat zei je weer? Nee, het zit in onze... Het zit in ons. In onze oudere natuur. En natuurlijk, veel van ons was gedoopt en wij zijn vrijgekomen van die oude leven. Maar die oude leven, die zit nog steeds in ons, hè? Die oude ik. Waar de mensen, die zullen liefhebber zijn van zichzelf. Wat de gevaar is, dat het niet meer gaat over wat kunnen wij krijgen van aanbidding. In plaats van, ik heb nu een gelegenheid om hem alle eer te geven. In plaats van dat het over ons gaat. En ik denk dat gaat in zoveel aspecten van ons levens. En ik denk ook als je bijvoorbeeld een zonde die ik heel veel mee geworsteld heb, was onzekerheid. Onzekerheid. Wat mensen gaan van mij vinden. Wat denken ze van mij als ik dat ga doen? Maar als je gewoon kijkt diep naar van onzekerheid. Wat is onzekerheid eigenlijk? Onzekerheid zijn een vrees voor mensen. Een vrees voor afwijzing. Die moment die je onzeker wordt, ben je bang dat mensen je gaan afwijzen. Huh? Wij zijn bang dat mensen ons gaan afwijzen. En onzekerheid kan ook in aanbidding komen. Angst of onzekerheid. Dat al die momenten die wij aanbidden, dat wij onzeker worden, wat gaan mensen van mij vinden? Als ik dat doe, gaan mensen me misschien afwijzen. En ik weet een supermooi Bijbelverhaal, die wij allemaal kennen eigenlijk. Of veel van ons kennen die Bijbeltekst, waar daar een vrouw, die was echt, ik denk, die heet Maria. En zij was echt, zij leefde echt in zonde. En zij nam haar meest duurste, meest kostbaarste olie voor Jezus. En zij giet het over zijn voeten. De meest kostbaarste. En je kan zeggen dat daar mega veel onzekerheid was in dat moment. Alles wat zij gedaan heeft. Vrees voor afwijzing. Die moment die zij Jezus zijn voeten gaan wassen met haar haren, met die olie. En wij zien ook hoe Judas zei ook, ja, die olie die kon gebruiken worden voor andere dingen. Maar Jezus verlangde daarna. Dat was voor hem een van de mooiste momenten van aanbidding. Waar wij alles in ons uitgiet voor hem. Alles uitstopt voor hem. Ons meest kostbaarste bezitting. En het gaat in zoveel gebieden daarover. En ik wil niet te veel, mega veel preken nu op dit. Maar ik denk ook als het gaat over tiende. En ik wil gewoon niemand oordelen. Maar als jij nog worstelt om je tiende voor de Heer te geven. Tiende is aanbidding voor hem. De moment die jij je tiende nog terughoudt van hem. Heb je nog niet alles aan hem gegeven. Hij verlangt daarna. Dat je al je meest kostbaarste bezittingen voor hem uitgiet. Bij zijn voeten. Dat kan misschien soms een mooier vorm van aanbidding zijn. Als dat je hier staan en gaan voor hem. Maar het zijn allebei. Het gaat uiteindelijk over
de hart. En misschien kunnen wij die voor elkaar zeggen. Het gaat niet om jou. Wat? Zeg misschien voor die persoon naast jou. Het gaat niet om jou. Misschien voel je je gemakkelijk. Misschien zeg het nog extra, iets meer harder. Iets meer harder. Het gaat niet om jou. Ja. Het gaat niet over mij. Het gaat niet over ons. Het gaat over hem. Het gaat alles over hem. Het gaat niet om jou. Het gaat niet over hoe jij voelt. Het gaat niet over wat jij denkt. Het gaat niet over of jij gemakkelijk voelt. Het gaat alles over hem. En ik denk daar kunnen wij, als wij dat beseffen, dan kunnen we uiteindelijk zien, oké, als het niet over mij gaat, over wie gaat het dan? Het gaat natuurlijk over hem, maar welke soort aanbidding wil hij dan? En als je gewoon kijkt naar aanbidding, wat is aanbidding dan uiteindelijk als het niet gaat over ons? Aanbidding zijn geen optie. Wij zijn gecreëerd voor aanbidding. Net zoals een leeuw gecreëerd zijn voor vlees, wij gecreëerd voor aanbidding. Hebben jullie al ooit een leeuw gezien die alleen maar groente eten? Nee, je hebt het nog nooit gezien. Ik heb al soms zie je foto's van leeuwen die helemaal voor een lange tijd geen water of geen... Die ziet echt uit zoals een kleine poesje eigenlijk. Die gewoon, je weet, dit is gek als je een leeuw ziet. Ik heb geen foto nu daarvan, maar een leeuw die echt geen vlees eten, gaan zeker sterven. Maar het is precies hetzelfde met aanbidding. Als jij niet gaat aanbidden de manier die God dat verlangt naar, ga jij ook uitsterven geestelijk. Kunnen wij dat ook zo serieus zien? Dat als jij niet hem gaat aanbidden zoals hij jou gecreëerd heeft, ga jij geestelijk uitsterven. Je kan niet leven. Je bent gecreëerd daarvoor. Je bent gemaakt voor dat. Je gaat achteruit gaan. En als je gaat kijken naar aanbidding. Wat betekent aanbidding? Het betekent om te buigen voor hem. Om te buigen voor hem en jezelf te onderschikken onder hem. Te buigen voor hem. Jouw eigen wil, jouw eigen verlangens te buigen voor de koning van koning en onder zijn wil te onderschikken. En als we het hebben over de cultuur van vandaag, als je het woord onderschik gebruikt of onderdanig zijn, is gewoon een scheldwoord vandaag, is het niet? Als we dat woord gebruiken. Maar God heeft ons gecreëerd om onder hem te komen. Om te buigen voor hem. En als je gewoon kijkt naar de Griekse woord in de Bijbel, van wat betekent het woord aanbidding, is het woord proskuneo. Ik weet niet of ik het goed zeg, maar proskuneo. En dat betekent op onze knieën vallen, onze voorhoofden tegen de grond drukken en de erkenning van Gods grootheid en hem eer geven. Kunnen wij dat 1 keer hardop zeggen met elkaar? Op onze knieën vallen, onze hoofden tegen de grond drukken en de erkenning van Gods grootheid en hem de eer geven. Dat is aanbidding, mensen. Dat als je hem ziet, kan je niet helpen, maar je op je knieën vallen. Het gaat alles over hem. Dat is aanbidding. Om op je knieën te vallen voor hem. Om te buigen voor hem. Je eigen wil af te leggen. En het is een postuur. Dit is een postuur die jij moet hebben voor de Heer. Een houding, ja. Een houding, dank je. Ja. Het is om te buigen voor hem. En ook als je denkt aan de Bijbeltekst in Engels zeggen, draw near to me and I will draw near to you. Nader jezelf aan mij en ik zal mijzelf naderen aan jou. Die nader is niet alleen, oké, nu nader ik mijzelf aan de Heer, lekker. Nee, het is buigen voor hem. Kom onder hem. Heer, dank je dat ik een moment kunnen hebben in uw aanwezigheid. In de koning van konings. En de tweede ding, het is eerste dus houding. En de tweede ding ook, een expression? Uitdrukking. Het is een uitdrukking. Het is een fysische uitdrukking. Oké?
Wij weten in Nederland, met voetballen, als Nederland een goal gescoord heeft, ja, dan ben je echt ook, je weet, bizar aan het uitdrukken. Je weet, alles in jou drukt uit. Je weet. Het is super fysisch. Het is echt super fysisch. Ja. Het is fysisch. En ik onthoud de eerste keer toen ik in aanbidding kwam in de Heer, dacht ik echt, mensen waren echt aan het bidden en ze hebben hun handen in de hoofd gedaan, en de licht gedaan. En ik dacht echt, serieus, dat het Joden zijn die echt tegen de muur aanbidden. Ik dacht echt, dat was mijn eerste gedachte, want ik kom van het traditionele achtergrond. Ik ken dat niet. En veel van ons komen ook daar vanaf. Dat is vreemd voor ons, maar wij moeten dat gaan leren. Het is de derde ding. De eerste is, het is een houding. De tweede, het is een uitdrukking, een fysische uitdrukking. En de derde is, dit is een connectie van jouw hart en jouw lichaam. Het is een connectie van jouw hart en jouw lichaam. Je kan misschien hier ons voor de gek houden, maar je kan hem niet voor de gek houden. Je kent het niet. Hij ziet alles. Hij ziet alles. Hij ziet alles. De moment die ik Benedict zie, dit is mijn hart en mijn lichaam. De moment die ik naar kijk, ik kan niet gewoon mijn hart van haar houden en het niet uitdrukken. Dat kan niet. Dat kan gewoon niet. Die moment dat Naomi naar Wim kijkt, ze kan niet alleen maar daar staan. Ze gaan hem echt kusjes geven en boterham geven. Ja. En dezelfde van Wim. Dat kan gewoon niet. Dit is een gesteldheid van het hart. En dit is de hart en de lichaam. Wij zien het in 2 Samuel 6, vers 16. En het gebeurde toen de ark van de Heere in de stad van David kwam, dat Michal, de dochter van Saul, door het venster naar beneden kijkt. Toen zij koning David zag springen en huppelen voor het aangezicht van de Heere, verachtte zij hem in haar hart. Zij verachtte hem. Wij zien hoe David in vrijheid zijn. Zijn hart en zijn lichaam was connected aan de Heer. En ze verachtte hem. En ik heb een super mooie quote gehoord van, ik weet niet of jullie van Ewan McCrae kennen. Hij komt van de Isle of Man in een van onze 412 gemeentes. En hij zei altijd super mooi. En ik wil het voor jullie lezen. Ware aanbidding irriteren of prikkelde altijd wie niet toegewijd is. Is het niet mooi? Dat op het moment die onze ogen niet op Jezus zijn wij mensen aan het verachten. Misschien niet altijd, maar soms gebeurt het in ons hart. En ik wil jou bemoedigen vanochtend ook. Als jij dat herkent in jouw leven. God ziet alles. Wij kunnen elkaar niet voor de gek houden. Wij kunnen elkaar voor de gek, maar we kunnen hem niet voor de gek houden. Jij weet in je hart als je soms geïrriteerd bent als iemand zoals Gieten gewoon misschien zijn hand in je gezicht soms doen en aanbidden. En je weet als je geïrriteerd bent. Je weet als je iemand veracht. En als je in je hart zegt, ja, wat zijn die nou mee bezig? Hè? Wie herkent dat soms? Je weet, ik herken dat. En op het moment dat wij dat doen, snappen wij nog niet echt wat toewijding zijn en aanbidding voor hem. Het zijn een toewijdingprobleem eigenlijk. En God wil voor jou doorbraak geven daarin. Dat is genade daarvoor, dat je niet hoeft meer daar te zitten. Dat God jouw hart komt veranderen. Dat jij doorbraak nodig hebt. Als je dit herkent in je leven, is dat vandaag doorbraak voor jou. Om vrij te komen daarvan. Net zoals Maria. Haar meest kostbare bezitting over Jezus' voeten geeft met haar olie. En wat gebeurde met Judas? En ik kan me voorstellen, misschien was Judas de enige die dat zei. Van ja, wat doe je met al die kostbare olie? Het was een vorm van aanbidding. Het was een toewijding in haar hart voor hem. Veel mensen, denk ik, verachten haar. God houdt daarvan.
als wij alles over hem uitgieten. Wat is de eerste gebod die Jezus zei? Heb God lief met jouw hele hart, jouw hele ziel en jouw hele lichaam. Alles in je. Dat is de verlangen die hij heeft in aanbidding. Als wij teruggaan naar die Bijbeltekst van dat hij woont in ons aanbidding. Hij komt op de troon in onze aanbidding. Dan betekent het echt dat hij echt naar iets verlangt. Dat hij echt van iets houdt. Dat het moment die jij ongemakkelijk voelt en jij gaat nog steeds daarvoor. Hij vindt het zo mooi. Hij vindt het zo mooi, die moment die je zo ongemakkelijk voelt om te gek te gaan voor hem. Hij vindt het zo leuk. Hij houdt ervan. Het maakt hem blij. Het verheugt hem. Als wij hem aanbidden. Het verheugt hem als wij niks terughouden van hem. Het verheugt hem als wij dansen voor hem. Amen. Kom op. En net zoals ik zei, aanbidding gebeurt in het hart, maar te uiten is het in het fysische. Fysiek. Het is een fysische ding. Het is een fysische actie. Ik ga niet te veel daarover hebben, maar op het moment dat ik en Benedict onderweg zijn naar de bed, ga ik niet terughouden. Ik hou van haar en alles in mij wil bij haar zijn en intiem zijn met haar. Het is fysisch. Het is niet alleen de hart, het is fysisch ook. En Emma denkt, stop nu even, want anders dan ga jij... Nee, ik zal nu stoppen, maar dit is echt een fysische houding in jouw hart. Wie was het Johan deelde op de appsgroep? De moment die Olga, hoogliederen, over hem spreekte, begint Daniel te glimlachen. Hij begon echt, dit doet iets echt aan hem. En hoeveel meer voor de Heer. De moment die wij ons lichaam uiten naar hem. Vanuit onze hart. Dit doet iets aan hem. Is die huwelijk niet gewoon een schaduw van het werkelijke die komen? Het zijn alleen een klein stukje, maar ware aanbidding is alles, behalve alleen in de hart. Het is een lichamelijke uiten. En ik geloof echt, als wij dit snapten, de manier hoe God naar verlangt voor aanbidding, dan gaan dingen veranderen aan onze samenkomst. Dingen gaan veranderen in ons levens. Kan je je voorstellen, een gemeente die alles in hun hart uiten voor hem. Kan je je voorstellen wat gaat gebeuren hier in ons midden? Huh? Kan je je voorstellen, een gemeente die iedereen beslist in hun hart. Wat in mijn hart gebeurt voor hem, ga ik alles uiten voor hem. En daar wil ik over hebben. De eerste woord, als het gaat over aanbidding. Net om even te zeggen, we gaan het over een paar verschillende aanbidding hebben. En als jij was ook het neerschrijven, want de Heer gaat je test hierop. Geloof mij, hij test jou. Hij heeft mij ook getest hierop. Hij gaat je testen hierop, want dit is de manier hoe hij geaanbid wil zijn. Als wij echt God wil blij maken, moeten wij ook aanbidden op de manier die hij naar verlangt. We kunnen het niet op onze eigen manier. En de eerste woord hier, zeg het samen met mij, ja, da. En wat betekent het? Het betekent handen opheffen. Handen opheffen. Matthias, wil jij het even voor ons laten zien? Kom, staan. Laat ons zien. Handen opheffen. Opheffen. Sommige beschrijvingen zeggen het is zoals wat je in rots gooit. Je weet? Het is zoals een steen. Dat is Afrikaans, sorry. Het is zoals wat je een steen gooit in de lucht. Het is yada. Dit wat in je hart gebeurt is yada. En in de Psalm 67 vers 3 zegt, gebruikt het woord ook yada. God, alle volken zullen u prijzen. Yada. Alle volken zullen u samen yada. En dat is wat de Bijbel over dat hebben. Is yada. Je handen omhoog doen. Alles in jou omhoog doen. En ik wil een kleine verhaal vertellen van... wij waren vorig jaar... en dit is een leuke verhaal, vooral voor de Zuid-Afrikaners. Wij waren vorig jaar naar Frankrijk, in Parijs, om rugby te gaan kijken. Rugby, als je nog niet weet wat het is,
Dus jij gooit de bal en jij hardloopt daarvoor en jij... Dus het is niet op de voeten alleen. Maar het is echt lekker sterk mannen wat ook mee bezig zijn. Als je naar Lyon kijken, dan weet je wat rugby eigenlijk is ook. Dit is echt een geweldige sport in Zuid-Afrika. En wij zijn ook nummer 1 op de wereldbeker. Dus ja, dit is... ja. Ja, Maar het gaat echt om meer. het gaat om de Heer. Het gaat om de Heer. En Tom Molenaar, wie kent van Tom Molenaar? Tom Molenaar, Ben Opperman en Dewald en ik, wij waren onderweg naar rugby kijken in Frankrijk. En hier is een leuke foto daarvan. We waren echt allemaal voorbereid voor dit moment. De enige ding die wij niet beseften, een paar minuutjes later, was alleen maar Franse mensen overal. Echt overal. En zoals wat je kan zien, ik heb een leuke tool hier. Ja, die knopje. Zoals je kan zien, Tom is best wel blij. Maar als je gaat kijken naar Dewald, is hij spannend. Je kan zien in zijn gezicht, hij bent echt spannend. Ben en ik heb er echt zin in. Maar Tom en Dewald, je kan zien, die vinden het echt spannend eigenlijk. Dat is echt een moment van, wat doen we eigenlijk hier? En wat gebeurde in de rugby is, wij waren echt, dus de Fransen was echt, jullie kennen Fransen, die zijn echt heel, zoals we het hebben over aanbidding, ze drukken echt alles uit, je weet. Dus echt gezicht, alles. Op een gegeven moment, toen was Frankrijk aan het winnen, voor de helft, en er was in een moment bier over mijn schouders uitgegooid. Zo was zij ook echt op een andere manier aan het aanbidden. En ze was echt, dat was gewoon, ik dacht echt, wat zoeken wij hier? En na de helft begon Zuid-Afrika zijn punten een beetje op te gaan. En jij moest Tom en Dewald zijn gezicht zien daarna. Dit was niet normaal. Dat was gewoon, ik denk, als je ooit voor Tom Molenaar gehoord schreeuwt, dat komt in één oor in en alles daar binnen gaat uit in de andere oor. Dit is echt bizar, oké? Toen Zuid-Afrika zijn punten opgaan, toen kunnen wij niet op onze stoelen zitten. Oké? Dat was echt, we kunnen niks binnenhouden. En uiteindelijk was het zo gek dat wij eigenlijk een beetje in de Franse gezichten een beetje van, kijk aan, ja, je weet. Maar uiteindelijk aan het einde zijn wij goede vrienden geworden. En het kwam goed. Je kan zien, Tom en Dewald, die zijn ook allebei gelukkig. Ben is niet op de foto, want die man trekt hem uit de foto. Maar het was echt een moment wat wij niks kunnen terughouden. En jullie Nederlanders weten precies wat het betekent als wij voetballen spelen, toch? Kunnen wij die filmpje ook... Dit is een filmpje van... Ja, zoals ik het begrijp, denk ik, dit was veel Nederlanders die op een film was. Het was echt een moment. Dat was in Engeland geweest. Het was in Engeland, sorry. Niet Nederland. Maar Nederlanders zijn nog erger dan dat. Maar jullie gaan nu zien. Dat was ons in Frankrijk ook. Is dat niet bizar? Jada! Dank je. En ik weet precies hoe jullie allemaal waren toen de voetbal spelen, hoor. Ik weet precies. Ik onthoud van Wim, die kon gewoon niks terughouden. Die was gewoon bijna op Peters' schoot die één dag. Dat was echt bizar. Maar gaan wij toelaten dat de wereldse manier van aanbidden ons voorbij gaat als gemeente? Hè? Nee. Dat kan toch niet? Het kan niet dat zij meer gaan aanbidden als wat wij doen. Dat wij zo aan het jada zijn dat we de wereld voorbij nemen. We kunnen niet gewoon zitten in aanbidding. En met onze handen en onze zakken. En misschien heb je soms momenten daarvan. Maar als je voor de konings van konings komen, is het fysisch. Alles wil jada in hem. God verlangt naar jada. En het zegt het in die woord ook. Dit is jada.
114 keer in de Bijbel hebben we het over Yada. En de volgende. Zeg het samen met mij. Halal. Halal. Niet vlees en van een... Halal. En wat betekent het? Ik kan dat woord niet zeggen. Misschien kan jij het zeggen. Pochen. Pochen, oh, oké. Pochen, razen en dwazen doen. Pochen, razen en dwazen doen. Matthijs, ga je ons laten zien hoe dit uitziet? Hè? Wat betekent dat? Wat betekent om te razen? Ah! Dat is razen. Dwazen doen. Wat wij zo doen dat het niet meer uitmaakt over ons. Dat je alles uit je eigen ik uitrazen, je weet. Dat is wat het woord halal betekent. En het zegt hier in Psalm 149, vers 3, zegt het, laten zij naam loven en reisdans. Voor hem psalmen zingen met tamboerijn en harp. Mensen, misschien ben je nog niet gewend eraan. Ik was er ook niet gewend aan. Ik kwam ook van de traditionele kerk, waar wij dit echt niet hebben. Maar dat is Gods manier, hoe hij verlangt naar aanbidding. Pochen, razen en dwazen doen. En weet je wat gaat gebeuren? Op het moment dat jij dat doet, dan besef je dat het gaat niet over mij. Het gaat niet over mij. Het gaat niet, als ik mijn hand opsteek, gaan allemaal naar mij kijken. Het gaat niet over mij. En dit is super belangrijk voor de Heer. Als wij het voor hem gaan doen. We kunnen het niet alleen op de voetbalstadion doen. Hij is alles de moeite waard. Alles. Pochen, razen en dwazen doen. Oh. De volgende, de derde. Zamar. Kan je dit zeggen? Zamar. Dat is muziek. Ik zal de Heere danken, Yada, om zijn gerechtigheid. Ik zal de lof, Zamar, zingen van de naam van de Allerhoogste Heer. Weet jullie hoeveel gaves wij hebben in dit gemeente van muziek? We hebben superveel gaves in dit gemeente. En misschien is het mooi om de Heilige Geest te vragen, om de Heer te vragen, Heer, hoe kan ik u met dit prijzen? Misschien zit je hier vandaag en je hebt het talent, maar mensen weten het niet. Of mensen weten het wel. God verlangt ernaar dat wij hem met onze muziek, met onze instrumenten, met alles wat wij gekregen hebben van hem, aanbidt. Met alles in hem en ons. Hem aanbidt. Muziek maken voor hem. We kunnen muziek maken voor hem. We kunnen met onze stemmen muziek maken voor hem. We kunnen melodieën zingen voor hem. Waar het niet over ons gaat. En gisteren, ik heb een leuke verhaal te vertellen. Misschien zag je het net. Gisteren waren wij bezig met voor Leon te vertellen over Zamar. En Matthew en ik was een beetje stiekem bezig met hem daarover. En wij zeiden echt, want wij hadden iemand nodig op cajon. En Leon heeft nog nooit cajon gespeeld. En weet je wat zo mooi van de Heilige Geest? Hij doet echt het werk. En gisteren zagen wij voor Leon aan het Zamar. Die was gewoon bezig. De Heilige Geest spreekt met hem. Hij wil het eigenlijk niet. Maar hij heeft hem zelf voorbereid. Voor vandaag om te Zamar. Hij vond het echt niet leuk. Je ziet dat alles in hem kwam uit. Hij is er niet, hè? Lekker. Oké, we kunnen gewoon doorgaan. Ja. Maar de Heer was bezig met hem over Zamar. En dat is zo mooi. Als de Heer dat doet. En misschien ben je hier, je hebt nog nooit een instrument gespeeld. Maar jij bent bereid om de Heilige Geest te vragen. Heer, wil u dat ik een instrument moet spelen? Ik vind het zo mooi. Wie was dat nou in de Veenendaal gemeente? Wat bij Daniel geleerd heeft hoe om gitaar te spelen. Om elektrisch te... Daan. Ja, de andere Daniel.
Daan heeft bij Daniel geleerd hoe om elektrische gitaar te spelen. En het was zo mooi om wijs te spelen. Hier zijn zoveel talenten dat ons kan helpen om, als je nog nooit muziek gespeeld hebt en je wil het, kom gewoon. We hebben genoeg mensen om je te leren. Als je wil zingen, kom gewoon en laten wij samen oefenen. Laten wij gewoon beginnen onze huizen, gewoon instrumenten spelen. Ik onthoud toen ik en Josh Jane komen voor de eerste keer, die wat in Zimbabwe al was. De Zimbabwe gemeente leidt. Ze hebben een kindje van 2, een kindje van 5 en een kindje van 7. En geen van die kinderen kan spelen, maar Anton en Annelies, die kan echt supergoed. Zij zijn echt aanbiddersleiders in Fort 12. En allemaal, iedere donderdag, was zij allemaal instrument gepakt. Of het nu harmonie is of niet, ze ging gewoon echt keihard aan het doen. Dat was gewoon een bizarre moment, maar iets wat super mooi daarvan was, ze was echt aan het zamar. Van een kleine leeftijd kunnen wij leren om onze kinderen te leren hoe om te aanbidden. Zamar. De volgende, zeg het samen, Toda. Wat is dat? Lofprijzing die offert vraagt. Het is makkelijk om te aanbidden als het je niks kost, als het gewoon gemakkelijk is. Maar ware aanbidding die God naar verlangt, is een aanbidding die jou echt iets kost. Misschien is het veel makkelijk om te yada. Misschien is het veel makkelijk om gewoon te yada. Maar misschien is het veel ongemakkelijk om iets anders te doen. Om te razen. En God verlangt daarna dat wij toda, lofprijs die offer vraagt. In Psalm 56, vers 12 tot 13 zegt het, ik vertrouw op God, ik vrees niet. Wat zouden mensen mij kunnen doen? God op mij rusten, geloofde en u gedaan. Ik zal ze aan u met u dank zeggen, nakomen. Toda. Weet jullie wat zo'n mooi moment van Toda? Paulus en Silas, die was in de gevangenis. Sommige mensen zeggen dat de doodstraf van als je geslagen wordt, als je iets gedaan hebt, is 40 keer. En blijkbaar, volgens geschiedenis, was zij 38 of 39 keer geslagen. En weet je wat gebeurt daarna? Zij zitten in de gevangenis. En dat moment wil je niet aanbidden. En dat moment, wanneer je weet, als ik ziek is, komt er iets in me uit van, ik krijg mezelf jammer en je weet, en ik wil gewoon in bed blijven en een filmpje kijken en een beetje soep en gewoon een aai op mijn rug en al die dingen. Maurice kent dat ook, hè? Maurice. Maar Paulus en Silas, die werden echt geslagen en ze zeten in de tronk. En wat gebeurde? Ze beginnen dank zeggen. Ze beginnen de Heer te danken. En wat gebeurde? Een echt aardbeving gebeurde. Wat zegt het over de Heerse verlangen? Vooral wanneer wij dit niet voelen. Wanneer je geen zin in hebt. De moment dat je dan God een opoffering van aanbidding gaat geven. Wat niet voor jou gemakkelijk is. Verlang hij daarna. Hij houdt daarvan. We doen een glimlach op zijn gezicht. En je bent gecreëerd daarvoor. Als jij vandaag worstelt. Of je maakt jezelf zorgen. Weet je wat je gaat helpen? Als jij vandaag zorgen maakt over dingen. Dat is precies wat je gaat helpen. Toda. Lofprijzing die offert vragen. Het zegt dankzeggen nakomen. Wij komen in zijn aanwezigheid, zoals de Bijbel zegt, met dankbaarheid. Dat is hoe wij in Gods aanwezigheid komen. En die woord is ook toda. We komen met dankbaarheid. Weet je hoe gaat een gemeente uitzien die alleen maar met dankzeggen komen? Het gaat gewoon alles veranderen. Misschien kunnen wij de beslissing maken vannacht. Dat iedere moment die ik zorgen maak, ga ik het verruilen met aanbidding. Kan je je voorstellen? Elke moment dat je zorgen maakt in je hoofd. Of het niet goed gaat met jou. Ga je kiezen ervoor om te doen dat. Om een dankzegging te geven die een offer vraagt voor hem. Toda. En dat is in Psalm 100 vers 4 die ik net leesde. Ga met een danklied, toda, zijn poorten binnen.
Kom met een danklied naar het plein van zijn heiligdom. Prijs de Heer, dank hem. Dit is wat de Heer naar verlangt. Nou. Dit is de aanbidding die hij naar verlangt. Vooral als je niet misschien goed voelt. Of je maakt je zorgen, of je gaat door een moeilijke tijd. Ik was ook door een moeilijke tijd. Ik had allebei mijn nieren was kapot. En ik was op de dialysemachine en God zei tegen mij, worship mij en terwijl jij zwaar krijgt. En het veranderde mijn hart. Echt, ik zeg het, misschien ga je door iets anders, je weet. Maar ik kan echt zeggen, ik had geen donorpersoon die mij hier kon geven toen. Het was 2 jaar op dialyse. Het was echt verschrikkelijk. Iedere tweede dag op een machine, voor 5 uren lang. Het is echt niet een leuke moment om dat te doen. Maar die moment die ik God aanbad en de moment die ik zo voelde, veranderde dit alles in mijn hart. Alles. Mijn omstandigheden veranderen misschien niet. Maar dat belooft God ons niet. God zegt, in de laatste dagen gaan het moeilijk zijn. Maar wat doe je dan mee? Tot daar. Lofprijzen die een offer vraagt. En ik denk wat zo mooi is van die Bijbeltekst, als je gaat denken erover. Als wij hem danken, als we in zijn aanwezigheid komen, zijn poorten binnenkomen, dan gaan wij iets anders zien van zijn aanwezigheid. In onze momenten van moeilijkheid. Die moment die wij dat gaan doen, zeggen we eigenlijk, God, ik ben niet belangrijk, u bent de belangrijkste. En ik wil uw aanwezigheid. En nee, wij kunnen letterlijk Gods aanwezigheid in een moment bij ons hebben. De volgende is barak. Kunnen wij dat zeggen? Barak. En dat betekent om te knielen. Ja, alle koningen zullen zich voor hem neerbuigen. Alle heidenvolken zullen hem dienen, want hij zal de armen redden die om hulp roept. En de allende en wie geen hulp heeft. Hij zal de geringen en armen sparen en die ziel van de armen verlossen. Hij zal hun ziel van lijst af en geweld bevrijden. Hun bloed is kostbaar in zijn ogen. Hij zal leven. Men zal hem van het goud van Sheba geven. Men zal hem voortdurend voor hem bidden. De hele dag zal men hem zegenen. De hele dag, zeg het. De hele dag zal men hem barak. Voor hem knielen. Voor hem buigen. Dat is de aanbidding wat God ook naar verlangt. Als wij buigen voor hem in aanbidding. Het is een fysische actie die wij doen. Buigen voor hem. Leg je eigen wil neer voor hem. Het gaat niet om jou. Het gaat om hem. En ik wil gewoon de mannen ook hierin meenemen. Als wij op een manier gaan aanbidden die God naar verlangt, breken wij iets open in onze families. Wij doen het. Die moment die jij gaat barakken in je familie, breek je iets open aan je familie. Ik onthoud 1 keer een aanbidding in onze laafgroep waren wij aan het aanbidden en Sifra van jou en Roos, die was gewoon ook aan het buigen. Zij zien wat wij doen. Mensen zien dat. En wij kunnen iets meenemen in dit gemeente als wij als mannen kunnen buigen voor de Allerhoogste. Wat gaan we doen aan onze kinderen? En als je voorstelt om te buigen, laten wij voor je bidden. Want dat is de verlangen wat God in zijn hart heeft. Hij verlangt naar dit soort aanbidding. Kunnen wij verantwoordelijkheid nemen als mannen? Mannen, kunnen wij verantwoordelijkheid nemen om ons gezin, dit gezin mee te nemen in echte aanbidding? Om te barakken, om te knielen, onze eigen wil, onze eigen visie. Die visie die jij hebt voor jouw leven. Ben je bereid om dit te brengen voor hem, te buigen voor hem? Het gaat niet om jou. Het gaat om hem. En wij zijn bijna klaar.
De volgende is Tehila. Niet tequila. Tehila. Oké? Tequila doen andere dingen. Maar dit is Tehila. Oké? Spontane liederen. Kunnen wij dat 1 keer zeggen? Tehila. Oké? Spontane liederen te zingen voor hem. Als je nog nooit een spontane lied gezongen heeft, laten wij voor je bidden. Want dat is wat God nou verlangt. Wij hoeven je niet te forceren. Maar dit is wat God verlangt dan. Hij wordt blij van die moment die jij in je hart beslist om een lied te zingen uit je hart voor hem. Was het niet zo, een paar weken geleden kwam Rosanna van Chris om een spontane lied te brengen aan haar hart. Weet je wat gebeurde op die moment toen zij dat deed? Toen zij dat deed, was het in een moment die wij Gods aanwezigheid ervaarden. Ik weet niet van jou, maar ik krijg gewoon toen kippenvel overal. Want zij deed precies dat. En Gods aanwezigheid was er. Spontane liederen voor hem zingen. Liefdesliederen voor hem zingen. Ik heb geprobeerd om van Benedict een liefdeslied te zingen, maar het lukt echt niet. Maar ik kon wel woorden neerschrijven. En gewoon probeerde. Uiteindelijk heb ik toen een lied van gezongen. Gisteren, onthoud jij? Een lied van zingen. Jij bent mooi, zo'n schatje. En het doet echt alles aan haar. Zij rende gewoon weg. Nee. Maar de Heer verlangt daarna als wij voor hem gaan zingen. Amen. Hij verlangt daarna. En als je worstelt daarmee, vraag voor Kiara, voor Rosanna, voor Benedict. Er zijn zoveel mensen hier. Lily, je weet, Daniel. Je weet, zoveel mensen die je kunnen helpen om, hoe kan ik een spontane lied voor God zingen? Want het gaat niet over ons, het gaat om hem blij te maken. Amen. Je hoeft niet mooi te zingen. Hij reageerde op onze liefdeslieden voor hem. Die moment die Olga woorden over Daniel spreekt, doet het echt iets aan hem. Hij begint te glimlachen. God glimlacht daarna als wij liefdesliederen voor hem zingen. Vooral als het ongemakkelijk is. De laatste is Shabak. Werkt niet. Jullie kunnen gewoon naar die Shabak gaan. Met ja. Shabak. Kunnen wij het zeggen? Shabak. Shabak. Wat betekent dat? Dat is mijn favoriete. Kijk. Met luide stem schreeuwen. Triomf en heerlijkheid verkondig. Generatie op generatie zal u werken Shabak roepen. Dalen zij zullen uw machtige daden verkondigen. En dit is echt een belangrijke ene. Weet je waarom is het zo belangrijk? Want hier zegt David, generatie op generatie. Dus dat zegt eigenlijk, wat laat je over aan jouw generatie? Als jij jouw kinderen laat zien hoe echt de aanbidding is, wanneer jij voor hem schreeuwt, laat je iets over aan de volgende generatie. Zij gaan ook schreeuwen voor hem. Maar wat laten wij over naar hem? Laten wij dat social media zijn continu bezig om te schreeuwen over dingen. Die wil de aandacht van onze kinderen continu. Maar kunnen wij harder gaan schreeuwen als de wereld? Kunnen wij harder schreeuwen als social media? Wat laten wij voor de volgende generatie? Shabak. Met luide stem schreeuwen. Triomf en heerlijkheid verkondig. Gaan wij dat 1 keer proberen met elkaar? Als ik tot 3 tel, dan shabak wij Jezus. Oké. 1, 2, 3. Jezus! Nee, dat is echt verschrikkelijk. Nee. Nog een keer. 1, 2, 3. Jezus! Nou, straks gaan wij dat doen. Jullie doen het goed, hoor. Wij gaan het nu doen. Shabak, met luide stemmen schreeuwen. In Zuid-Afrika heet die klein tongetje, ik weet niet hoe.
Ja, die ding, ja. Wat is dat? Adamsappel. Ja, maar voor die ademsappel zijn er een klein tongetje. Heb je, ja, die ding. Is dat? Ja. Ja, dat. Als jouw klein tongje niet vibreert, dan heb je nog niet geshabak. Oké? Dat is een goede indicatie. Als wij shabak voor hem, dan beeft alles in jouw lichaam. Shabak. En ik geloof echt, het moment dat Benedict en Marlene, die wat zwanger is, gaan shabak, doen het ook echt iets aan de baby. Ik geloof het echt. Niet alleen beeft het, maar ik denk dat gebeurt echt iets in de geest. Shabak. Nou is de vraag, wat hou je terug? Waarom worden wij geboden om te aanbidden? Waarom is het zo belangrijk dat jij moet aanbidden? Als jij gaat denken erover na. Heeft God aanbidding nodig? Nee, toch? Hij heeft geen aanbidding nodig. Hij heeft niemand nodig. Hij is God. Voor wie is aanbidding dan? Het is voor jou. Het gaat niet om jou. Het gaat alles om hem. Als we aanbidden, dan kijken wij naar hem. We gaan niet kijken naar onszelf. Maar die moment die jij aanbidt, verandert daar dingen in jouw leven. Dus als jij voelt vrijkomen van dingen in jouw leven, als jij worstelde met dingen, als je wil groeien in de Heer en in de Geest, is dit waar het begint. God heeft het niet nodig. Maar de moment die wij aanbidden voor hem zoals hij het verlangen, doe het ook iets aan ons. Dingen veranderen in jouw leven. Aanbidding is voor God, maar het verandert jouw hele leven. Als wij niet gaan aanbidden op de manier die God naar verlangt, gaan wij echt uitmisten. Wij gaan echt uitmisten, want hij geeft hier in de woord, zoals het wij net hadden, over de 7 verschillende vormen van aanbiddingen. Als wij dat niet gaan doen, gaan wij uitmisten van wat hij wil doen door ons heen. Het is echt alles. Het is niet alleen een hart, het is alles ook, behalve een hart. Het is alles in je lichaam. Alles. Super. Gaan wij dat doen met elkaar? Oké.